Sinds 2021 bestaat er een verhoogde isolatiepremie voor wie terzelfde tijd isoleert en asbest verwijdert. Maar hoe pak je zo'n project nu aan? Straks ontmoet ik aannemer Philippe Kouwelier. Hij en zijn team hebben al 50 jaar ervaring in het renoveren van daken. De laatste jaren ook in het verwijderen van asbesthoudende dakproducten. Ik wil wel eens weten hoe dat in zijn werk gaat. In een slecht geïsoleerde woning gaat tot 30% van de warmte verloren via het dak. Deze woning heeft bovendien nog een onderdak met asbest. Dankzij de gecombineerde premie van de Vlaamse overheid worden beide problemen tegelijk aangepakt. Zo heeft de eigenaar alle werken in één keer achter de rug. Philippe, jullie voeren hier een dakrenovatie uit waarbij jullie de oude asbesthoudende laag verwijderen en isolatie plaatsen. Maar vertel eens, hoe gaat dat in zijn werk? Veel mensen zijn bang van asbestrenovatie, maar als je dat overlaat aan professionals, hoeft dat zeker geen probleem te zijn. Zoals hier gaan we de bestaande dakbedekking gaan verwijderen, inclusief de asbesthoudende onderlaag. Dat gaan we vervangen door Euroroof, een sarking-isolatie van Recticel. Waarom kiezen jullie nu net voor een sarkingdakisolatie? Er zijn verschillende redenen voor. Eerst en vooral hebben we de PIR-isolatie van 14 centimeter dat we hier gaan gebruiken, met een R-waarde van 6,35. Als we dat willen doen met minerale wol, hebben we bijna dubbel zoveel dikte nodig. Een tweede groot voordeel is een doorlopend dakschild eigenlijk. Geen koude bruggen ter hoogte van de muren en ter hoogte van de dakspan. Een derde groot voordeel is bij renovatie dat we de bestaande binnenkant kunnen behouden en dat de mensen bijna geen overlast hebben tijdens de werken. Voor ons ook is het ook gemakkelijk na de verwijdering en onmiddellijk een afwaartsysteem die regen- en winddicht is. Hoe verloopt de samenwerking met Recticel? We hebben een zeer vlotte samenwerking met Recticel. We hebben een vaste contactpersoon. Die komt ook ter plaatse op de werf als er problemen zijn. Daarnaast hebben we het opleidingspakket van Recticel waar we gretig gebruik van maken. En daarbovenop hebben we ook nog de renovatiegids met handige praktische technische tekeningen. Dank u wel. Dan wens ik je nog veel succes met de verdere afwerking van dit project. Altijd mooi om te zien als een project goed verloopt. Zoals ik in het begin van deze video al zei, is er momenteel een verhoogde isolatiepremie bij het verwijderen van asbest. Misschien ook wel interessant voor jouw klanten. Wil je daar meer over weten? Surf dan zeker naar onze website. Daar vind je alle info over isolatiepremies, een filmpje over het plaatsen van sarkingdakisolatie en nog veel meer. Veel succes!